We staan hier vandaag bij de Gerrit Krolbrug in Groningen. Een brug die er al een hele tijd geleden uit is gevaren door het binnenvaartschip en nog steeds niet is herbouwd. En zoals u ziet kunnen fietsers er nog wel langs, maar ook dat houdt straks op. Want de Rijkswaterstaat heeft besloten dat er niet een nieuwe fietsbrug, een tijdelijke fietsbrug komt bij de herbouw van de brug. Ik heb begrepen dat de brug eruit gaat, omdat de stad keer op keer wordt teleurgesteld door Rijkswaterstaat. Maar ik ben niet echt heel blij. Ze hebben al jaren de tijd om een oplossing te vinden en dit duurt al heel lang. De FNP vindt dat de investeringslogica van het Rijk anders moet, eerlijker moet. Dat het geld eerlijker over Nederland moet worden verdeeld, want de regio komt er nu bekaaid af. Er zijn heel veel plaatsen in de regio waar het op dit moment niet goed is geregeld. We zien het in Friesland, we zien het in Groningen en we zien het eigenlijk in heel Nederland. Hetzelfde geldt voor wegen, hetzelfde geldt voor het spoor. Dus daarom zegt de FNP, investeer eerst in die basisinfrastructuur, in de bereikbaarheid van de regio, voordat je investeert in grote projecten die miljarden kosten.